Toen stond hij ineens voor me. Een man met de zeis. Leuk je te ontmoeten, kerel. Ga je mee op reis? Wat sta je nou te kijken, zei hij. Doodgemoedereerd. Komt er als geroepen. Ik heb het nooit verkeerd. Ik heb het nooit verkeerd. Kijk, ik ken je al zolang je leeft. Ik mag je graag. Daarom doe ik jou een aanbod, maar het geldt alleen vandaag. Kom, stap in je auto. Jij achter het stuur. Kruip ik gezellig naast je. Gaan wij op avontuur. Jij en ik op avontuur. Ik stapte in de auto, ik reed weg in volle vaart. Kijk, zei je leven, wat is het nou nog waard? Wordt alleen maar minder, gaat regelrecht bergaf. In de liefde en gezondheid, gesukkeld tot het graf. Gesukkeld tot het graf. Dus bespaar je die ellende, die mediocre som. Der delen van Rob Campus, ga mee het hoekje om. Kijk die boom er nou staan, zo midden in de wei. Eén slinger aan het stuur van jou, alles, alles is voorbij. Zou je het dan weten, dat ik wel eens dacht dat ik het met het leven soms een beetje had gehad? Kijk nou naar jezelf, man. Het is behoorlijk triest, je hebt voornamelijk niet in. Maar naast de pot gepiest ben jij een echte kunstenaar. Zing jij soms als Jacques Brel? Ben je een Cruijff of een Mandela? Nee, dus ja, wat ben je wel? Een goede vader? Ha, zo wat, word ik niet ontkend. Maar dat wil nog niet zeggen dat je onmisbaar bent. Wie zal jou nou echt missen? Hijgt hij in mijn nek. Dus wel beschouwd was zijn aanbod. Was zijn aanbod, niet zo gek. Ik accepteer je aanbod dood, zei ik en toen zei hij. Akkoorden, ik gaf gas, het landschap schoot er mij voorbij. Steeds roekelozer reed ik langs het woeste IJsselmeer. Vol schuimkop en de zee ging als een razende tekeer. Ik wilde het, oh ja, het deed me goed. In volle vaart, hals over kop, mijn einde tegemoet. Plankgas reed ik met ogen dicht, tot ik naast me keek. De dood zat daar te shaken. Mijn god, wat zag hij bleek. Toen werd hij geel, toen werd hij rood, toen werd hij paars en spoog hij plots. Een zure peristaltische pilaar van groene kots. Zo flats over mijn dashboard, rukte naar het portier. Geel, ik wil eruit, ik wil eruit. Stop er nou, tot hier. Ik stond er weer bovenop de rem en keek nog heel verdwaasd naar hoe de dood zijn zeigen klemt en vluchtte in de haast. Ik haal eens heel diep adem, ik leef, want ja, ik hoor een merel fluiten in een eik. En kijk, zonder ik door, zat me gewoon te sarren, de dood met goed fatsoen. Had vast nooit verwacht, dat ik het ooit zou doen. De dood, het is een mietje, knoker, stuk verdriet, die zo je auto onderkotst en timing heeft hij ook niet. Ik reed naar huis, terwijl ik me bedacht dat ik het met de dood voorlopig, dat ik het met de dood wel even had gehad.